Oh. De Redman. Hey, shit. Hey. Wil je nog een kleinigheidje voor je? Dat doet toch helemaal net? Nee, maar het is wel leuk. Wat is dat dan? Hey? Goedemorgen en naar je dag een nieuwe vlog. Wij zijn onderwijs naar Kimsert. Ik heb het juist al even neemt, maar er weer een hartstikke leuk berichtje binnenkwam dat er een Fries vallen, nou wie verneemt weer, een liedje chits. Dus wij zijn onderwijs, we hadden een presentie mee, mooi impact in Friese vlagpapier. En ja, ik ben heel nieuwsgierig hoe het er gaat. Dus we nemen je even mee naar Kimsert. Ildo die had een stukje koeken, dat wordt je heel lekker. Is het lekker leven? Lekker on green. Er is een eerste stukje Ildo. Even weg, Sven die hier. Zo, dan is het op. En aan en aanklapje, dan is het weer klaar. Zaken slipt een beetje, die is een beetje warm. Nou, let maar lekker koesen. Nog even wat info over Kimsert, want nou, de meesten weten het misschien wel, maar sommigen misschien wel net. Maar je kennen vast al even Grutte Pier. En Grutte Pier die kwam uit Kimsert. Dus nou ja, ben we daar rekkers west. Net als mij ben je daar nooit west hoor, Kimsert. Hey. Het leidt van onze kant, van de Amperswart, leidt het efter Haas. Dus we rijden nu bij aanslag Haashavens. Dus we binnen de mais aan 10 minuutjes ongeveer denk ik. Ik neem je mee naar Kimsert, bij het Litse Valtje. We zijn er. Mooi pleetzaken. Wie in een verbinding? We zijn al te vier in, hè? Ja. Ik dacht, we vinden dat wel even, maar hier is het. Nou, wie ben benijd? A few moments later. Nou, we zijn even zien. Oh, wat is dat? Hinders, hé. Hinders. Ja, Ilde vindt het beestje heel mooi, hè? Nou, dat treft hier al. Ja. Wat is de shit, hé? Krijg een bennenbakkerij. Ja. Dit is mooi. Hey. Hallo. Die is mooi, hé? Oh. Oh. Dat is een hinder. Ja. Nee joh, nee, ik ben altijd bij de beste. Ja. Hinder. Ze vindt het heel mooi. Hij is van Mem, hè? Mem vindt Hinder echt zo mooi. Wat is het cadeautje van even aan zaken, die tante? Wil je nog een kleinigheidje voor je? Dat doet toch helemaal net? Nee, maar het is wel leuk. Wat is dat dan? Hey? Mooi zaken, hè? Dat is echt. Ik zie het direct wat dadelijk. Oh. Ja, prachtig. Het is van vallen, dus... Prachtig. Ik zei, dat vind ik wel heel leuk, ja. Ik vond het wel een hele eer, zeg maar. Ja, nou ja. Zo is dat prachtig. Ja, ik ben gek op hinders en benam op Fries hinders, dus ja. Ooit, hè, ze hebben ooit een dop met een Fries ging doen, maar ja. Nou ja, en dit hier weer de T, de U en de V, dus... Yes. Tref ik het? Nou ja, en uw zoon, Wouter, die zei van, nou, het mag chits worden. Vind ik gek, ja. Tjibbe, wie wel een beetje teleurgesteld, die zei en ik dan. Maar Manie is nog zwanger. Oeh, Tjibbe, waar wit, jongen? Eindmaar. Oeh. Dus waar wit? Waar wit? Nou, ik moest zeggen, Tjibbe is nog volle mooi. Ja, mooi, hè? Oh. De Redman. Hey, shit. Hey. Hoi. Gaat goed? Nee, wie is je zacht, Oh, wat mooi, jong. Wel spannend, dan, hè? Ja. Alderhaast. Ach, leer. Ja, hij voelt even chill eten. Hey, schat. Oh, wat een pronkje, joh. Prachtig. Oh. Hey.
Is lekker groot als die zaken, zie je dat? Lekker heeg als die. Veel op zacht. Ja, maar veel als Wow, echt zo. een scotje net. En heel dun. Ja, het mag nog groeien. Ja, doe maar even niks. En doe Eggman. Doe die man. Ja, en het is haar eerste keer, dus het is echt het weer heel spannend. Ja. Val meer is een beetje boos. Nee. Men past goed op. Hè. Dan heb je nieuwsgierig Vind en ik denk wel. wat is er allemaal? Wat gebeurt hier dan? Waar ben je mami dan? Hey. Ja, dat is zo. Ja, natuurlijk. Zit daar naar me? Doe maar je blauw hebben ze wel Maar niet. we hebben het helemaal Nope. Ja, hele dieren. is het mooi, Hilda? Ja, hier. Ja, het moet het zeggen. Ik ben er goed. Wat? Zie je wel? Nou, zie je. Dit is mooi, hè? Dat is echt knap. Je was er last uit, hè? Hey. Dit is mooi zaken. Ah ja maar. Tot niks. Lekker zaag. Lekker zacht, hè? Wat is dit mooi. Wat treffen we het net, hè? Wat is dit? Appeltaart. Wat verdikken. Is het feest? Ja, dat is wel een beetje feest. We hebben natuurlijk een valse geboren. Dat is wel feest, hè? Oh, lekker die jongen. Alles voel. Nee, niks. A few minutes later. Nou, lekker bakje koffie en appeltaart gewoon. Maar zaken die woen nog even zien, hè? Mooi, hè, jongens? Het is lekker om te eten. Nee, je krijgt zoals de geitjes, krijg ik heer. En die oren, die ze krijgen, hij komt niet in die achterste. Heer? Alleen die lieten toen voor. Och. Shit, komt er een oranje. Mooi beestje, ja? Ja, Skot. pas nog in de koffer. Ja, ik kan ook nog in de koffer bakken. Stiekem aan mij en mijn zaken. Of nee? De hest in merkmelk. Nee, alles is op. Het is alweer op, Fred, hè? Ja. Nou, we zullen die kant weer op. Wat een feestje in het zaken. Ja. Hartstikke bedankt. Bedankt. Hartstikke bedankt. En Bedankt voor het mooie cadeau. lekker van genieten. Voor de kids. Ja. Als het past, dan stuur me een foto. Zeker. Hey, onthoor een keer. Otje? Ontje, hè? Doei, doei. Jij hebt een sterke pauw. Hallo, meneer Eend. Oh, je schrik van mij, hé. Zie een pauw. Oh, wauw. Nee, is ik een pauwheid. Oh ja. Oh, heel voorzichtig. Oh, ik ben zo bang voor u. Dat is een kalkoen en die met het blauwe is een pauw. En dat ben ik pauwen, maar dat ben vrouwtjes. De mandjes zijn blauw. Ja. En pietjes. Er zit wel bouwen, zit er niet in achter. Oh, dat zit achter het hak ik niet in. Ja. Oh, shit. Iedereen die... Daar komen Maar Sjen. Als je bent draaien bouwen. Oh, draaien. Oh. Dan was hij wel even. Oh, kom maar zaken, kom maar. Die is Dus dat was de onze ambitie. Dan komen ze er wel hoor. Oh, dit is leuk, zaken. Nou, meer beste plezier. Lijkt echt even die ja. Ja, die mag ik wat, hè. Als die mooie veren is, Sjen. nou net bang voor de bouwen. Ik ben net bang voor pauwen, dan ben je struisvogels, hè? Je gaat toch niet in op elkaar kapot gaan? Ja, dat is weer... Hoeft dit alles te vertellen, hè? Toen weer heel heeg, dat voelt me wat eng. Nee, net er al je. Fred er al je gewoon uit. Echt weer? Ja. We pakken het in de pauw. Ze komt nog hier nog aan het draven. Mooi. Draaien pauw. Die veren. Ah, grote pier. Hebben we die ekkers, jongen? Een heel grote zwart. Dus even zien wat je zit. Pier Gerlofs Donia.
bijgenaamd Grutte Pier Kimswerd, circa 84 snits, 28 oktober 1520. Was een Friese vrijheidsstrijder, krijgsheer en volksheld. Pier was aanvankelijk boer te Kimswerd. In 1515 werd Kimswerd en ook de boerderij van Donia door Saksische huurlingen geplunderd en in brand gestoken. Hierbij kwamen onder andere zijn vrouw en vele dorpsgenoten om het leven. Pier had zijn hele bezit verloren en begon te roepen om een strijd tegen de bezetters. Hij richtte te Arem een rebellenleger op, genaamd de Aremer Zwarte Hoop. Deze troepenmacht bestond uit arme boeren, verarmde edelen, struikrovers en bandieten. Later aangevuld met Gelderse huurlingen. Vandaar de bijnaam Gelderse Friezen, die ze kregen toebedeeld door hun vijanden en die vervolgens als geusnaam in gebruik werd genomen. Het zwaard van Grutte Pier was een stalen slagzwaard van 2,15 meter lang. Wow. Volgens overlevering kon hij hiermee in één slag meerdere vijanden tegelijk onthoofden. Verder gebruikte hij een rijmpje om te zien of iemand een Fries was. Oeh, en die is wel bekend. Boeter, bree en grien het sies, waard dat net sissekin, is geen oprechte Fries. Ah, machtig. Door iemand dit te laten opzeggen, wist hij wie hij moest doden. Sure. Alleen een echte vrienden kan dat zeggen, hè? Boeter, bree en grien het sies, waard dat net sissekin, is geen oprechte Fries. Nou jongens, wat hebben we een schitterende dag gewoon. Een Frieske vallen verneemt met shit. Hoe mooi is dat? En we zijn krijg nog een bij Grutte Pier geweest. Hier in Kimswerd, want ja, we winnen hier nou das. En ja, wat winnen het superleven meesken. En zie je ik nog, mensen zei Deense dag, maar het winnen Duitse dagen, hè? Ja. Duitse dagen, echt heel lief. En Ilde, voest u de hinder, is ik mooi? Ilde voert die middelste. Ilde ben een beetje verliefd op het middelste hinder, hè? Ik had ze eerst. Doe op de eerste. Op een beppe van Chits. Oh, de beppe van Chits. Ja, en dan weer nog een hinder die moest kreeg in maart valtje, hè? Oeh, heel leuk. Ja, beppe. Wat zei ze, leven? Hoi. Hoi. Ja, een lekker stukje taart hebben we gewoon, lekker appeltaart, bakje koffie, dus ja, machtig. Nou ja, wij zo'n vond je nou een leuke vlog? Abonneer je, zet blauwtonk omheen en via het net de chillen te downloaden voor je tablet als telefoon. Nou, je zit van. Hey, hoi. Hey,